Welkom mensen bij weer een gloednieuwe video en vandaag hebben we voor jullie weer een nieuw pretpark die we gaan bezoeken. Jullie kijken naar aflevering 1 van Craftventure 2.0, want we hebben een hele tijd geleden hadden we Craftventure 1.0 gedaan. Dit is in ieder geval het vernieuwde park met een aantal nieuwe attracties. En het mooie aan dit park is dat ze gebruik maken van super gave 3D models. Dat zal je zo meteen ook wel in de attracties zien. Dat is echt een heel groot pluspunt aan dit park. En ja, zullen we hier even een rondje lopen snel? Ja, dit is in ieder geval het beginplein. Bij het beginplein staan, als het goed is, allemaal bordjes voor informatie. En het carousel. En verder heb je eigenlijk hier een aantal poorten waar jij mee naar de verschillende landen gaat. Wij gaan vandaag gewoon gebruik maken van de, dus warpjes van de attracties. Maar ja, als je zelf de server bezoekt, kijk in de beschrijving voor het IP. Hij is voor 1.11 te bezoeken. Dan kan je zelf hier een beetje rondlopen. Dan kan je dingetjes kijken die wij misschien niet gezien hebben of over het hoofd gezien hebben. Dus, heb je er veel zin in? Laat even een duimpje omhoog achter. En dan gaan we naar de eerste attractie. Dat is namelijk de Agua Azul. Dat is een Mexicaanse water ride. De liedje erbij al. Ik kon nog geen liedje. Waar ben jij? Oh hier. Oh nu wel. Hier. Dit is echt een super blij liedje bij mij. Oh prachtig. Hij lijkt op de nou is hij weg. Nou gaat het liedje weer in één keer. Oh. Welke kant moeten we op? Het is een beetje donker bij mij. Hier, deze kant op. Aha. Oh. En dan hier. Oh, heel die wachtrij weer doorlopen. Goeie muziek, dat wel. Hier omhoog. Oh. Moeten we hier nou door de deur heen of zitten we nou... ik denk dat we moeten wachten. En dat ik die deur open gaan. Aha. Oh, deze muziek is van Fantasialand. Wel? Ja. Ah ja, ja. Dit is van Chia Pas. Weet je zeker dat wij bij de ingang staan? Het kan best zijn dat we... ik denk het wel. Was hier? Ik loop heel even voor de zekerheid even snel terug. dat wij niet dadelijk gewoon bij de uitgang staan. Deze muziek is wel goeie. Dit is muziek van... Hier is een deur. Oh nee. Huh? Waar ben ik nou weer? Volgens mij is het niet de bedoeling dat je... Oh, ik heb een achievement gehaald. Dit is blijkbaar een secret. Lol. Moesten wij niet deze kant op? Oh, hier staan. Wauw, we zijn de verkeerde kant op gelopen. Oh, lol. Kijk, je kan ons goed spaneren in de bootjes. Dit is wel sick. Zal ik voorin gaan? Kijk, daar was er twee erin. Super vet. Ze lijken ook op de bootjes van de Chia Pas. Yes, yes. Als het goed is, gaan zo meteen de bootjes automatisch. Daar gaan we. Yes, kijk, daar gaan we. Oh, het ziet er wel sick uit. Ja, het is echt super vet. Ze hebben ook allemaal particles en zo. Hier in dat water. Ja, als het goed is, hadden ze ook bij de Piranha een lift. Die recht omhoog gaat. Dat is ook echt super vet. Dat is ook in Fantasialand zo. Dat is bij de River Quest. Ga je ook zo recht omhoog. Dat is zo raar. Maar dat is wel echt ziek. Dat is wat ik gemaakt. Dit ziet er wel ziek uit, hè. Wat staat hier? Entrada por Plibomiga. Ja. Iets Mexicaans waarschijnlijk. Daar gaan we. Eerste drop. Joehoe! Oh, die particles zien er echt vet uit. Ja, dat is echt vet. Spannend muziekskip op de achtergrond. Muziekskip. Ja. Oeh! Hoi, kijk de poppen naar boven. Wat zit hij te vertellen? Oh, yo! Tovenaar. Charude toe! Bij mij is het echt pikzwart hier in één keer. Ja, ik zie een klein beetje. Ja, allemaal smoke. Klein beetje. Smoke! Ja, bij mij komen allemaal smoke particles hier. Nou, bij mij niet. Ik zet anders de shaders wel heel even snel uit. Dan zien ze maar meer. Oh, we gaan omhoog. Ja, ja, ik ben er alweer. Langs het goud. Het goud. Oei. Oei, oei. Zie jij dit of niet? Ja, ja. In de plafond allemaal die... En weg is het. Kijk hem schreeuwen, die vent. Maar dit is dan een soort geest waar jij achteraan gaat dan of zo. Oh, hier is hij. Oei, yo. Dit is wel sick gemaakt. Oh, daar gaan we. Nou zijn we helemaal op het hoogste punt, denk ik. Ik denk het ook. Er was in ieder geval bij deze was er echt één grote drop.
Dus dat komen we denk ik zo wel tegen. Dat bootje ziet er wel echt sick uit. Ja, leuk hè. Oh, we gaan nog een stukje omhoog. Ja, ja. Oh, hier rechts een mooi uitzicht. Klein stukje. Met een Space Mountain op de achtergrond. Prachtig. Juist. Oh, daar gaan we. Hier hebben we de drop. Daar gaan we. Oh, daar gaat die. Ik zit er ook echt voor jou, of niet? Oh, ja, moet je wel. Oh, hij is wel echt geïnspireerd op de Chiapas. Oké. Precies ook die airtime build. Dat is wel vet. En de rest de muziek van Chiapas terug. Bedoel je ook die dubbele... Ja, dat je eerst een ding gaat. Ja, dat je eerst omhoog gaat. Ja, dat is ook in de... in Europa Park is dat ook. Ja, dat klopt. Dat is ook zo'n Romeinse achtige... Ja, ja, klopt. Dus de dat is hetzelfde. Dat heb je dat ook. Kijk eens. We hebben hem overleefd. De Mexicaanse vloek. Telekom, word jij in één keer ziek. Mexicaans eten. Tortilla! Inderdaad. Dat is... Coming soon, staat daar rechts. Oh, achievement. Hey, achievement. Wait, yo, dat is echt vet. Netjes. Dan gaan we door naar de volgende. En dat is namelijk de Creeper Canyon. En dat is de vierde attractie van het rijtje. De Creeper Canyon. Yes. Ik heb deze al één keer bereden. hij is echt super vet. Deze muziek is fucking ik kan vet. Er eigenlijk niks anders voor zeggen dat hij super vet is. Je krijgt ook echt wat creeper dingetjes tijdens de attractie. Dus allemaal explosieven en zo. Alleen hier is ook het karretje echt zwaar vet. Dit is een soort treintje met echt zo'n locomotief lijkt het wel. Oh, hij staat er. Als je nou eens doorloopt, oh, kom, holy shit. Er snel in. Nice. Oh, dit is fucking beetje... vet. Ja, vet oh, hè? Wat ja, deze models zijn echt dik. Dat is echt ziek gedaan. Ook dat die rails gewoon wel weg zijn gehaald. Dat ze daar allemaal zelf hebben gedaan. En dat die dingen vet. Daar ook, die oven daarvoor hebben. Oh, je bedoelt die kachel. Ja, mooi, die kachel. Hey, er zit nog iemand in. Xander Wander. Welkom, hey. Jongen. Ik zal even indrukken. Voor de best experience. Hij gaat dat schuin, hè? Hoe, ja, ik wou net zeggen. Hoe dat karretje ook beweegt. Kei smooth. Echt fucking vet. Die smoke in mijn gezicht. Krijgt hij daar een zieke vergiftiging? Nee, super vet. Wow, yo. En hier komen dadelijk als het goed is in stukjes. Ja, hier gaat het allemaal kapot. Boom. Piem. Kijk, daar komt hij, de lontje. Wat lontje? Zag je dat niet bij de redstone? Oh nee. Ho! Oei. Oké. Wow, yo, dit is wel sick. Hij gaat ook extra optrekken, dat ding. Zit hij weer. Herken jij dit liedje ook, of... Nee, deze ken ik zo 1, 2, 3 niet. Maakt veel niet uit, hij is wel echt vet. Die zal ook wel ergens van zijn. Ja, ik weet het niet. Het zal wel echt gaaf zijn als je ook met jouw camera meegaat met het karretje. Ja, dat wou ik net zeggen, want hij draait niet mee. Je blijft gewoon recht vooruit kijken. Ja, klopt. Hebben ze bij die achtbaan mod hebben ze dat wel. Dat is echt super vet. Dus misschien... ik weet niet of dat mogelijk is, volgens mij niet. Maar het leuke is trouwens, je kan hier ook naast elkaar in zitten. Dus je correct. Had ook in principe, ojo, naast mij kunnen gaan zitten. Hij staat daar gewoon op de baan. Hey, achievement! Huppakee, ja ik heb die achievement dus al. Dat is mooi man. En coming soon is die foto's, wat ze toen bij Toverland ook hadden. Daar hebben ze nou, zijn ze nou nog mee bezig. Maar ja, goed mensen, dat was de eerste aflevering. Vonden jullie hem leuk? Vergeet zeker geen duimpje omhoog achter te laten. In de beschrijving kan je het IP van de server vinden. Ben je nieuw, vergeet niet te abonneren bij als eerste op de hoogte van de nieuwste uploads. En dan zien we de volgende keer weer. Later! Later mensen.